Hallo, mijn naam is Avelien en vandaag vertel ik jullie mijn verhaal waarom ik eigenlijk aan dit avontuur begonnen ben. Om mezelf eventjes kort voor te stellen, momenteel ben ik te werk gesteld als fulltime administratief bediener voor een bouwbedrijf. En daarnaast werk ik eigenlijk ook nog bij als flexijobber in het weekend. Nu, in het begin vond ik dat allemaal goed en wel, maar eigenlijk na een tijd ben ik wel heel rap te beseffen van oké, dat is minder tijd voor mijn huishouden. Mijn huishouden leidt daar tussenonder. Ik heb hier ook nog een hond rondlopen die natuurlijk ook op tijd wilt buiten gelaten worden. Die eigenlijk ook gewoon aandacht wilt. Dus eigenlijk ben ik beginnen nadenken van oké, wat kan ik eigenlijk eventueel in de week na mijn werk doen of in het weekend, maar op zelfstandige basis van thuis uit. Dus ik ben beginnen nadenken, oké, ik kan mijn eigen webshop starten, ik ga producten inkopen, producten die ik zelf tof vind. Dus ik ben van alles op te zoeken. En eigenlijk kwam ik al heel rap op het feit dat dat een hele grote investering vraagt. Een investering dat ik eigenlijk er niet kan insteken. Dus ja, ik vond dat super jammer, het idee naast mij moeten leggen, want ik kon dat niet starten. Ik had er de middelen niet voor. Dus ja, ik dacht van, ik laat het zo, er komt dan iets op mijn pad. Dus s'avonds, ik zit in de zetel, ik begin te scrollen op Instagram. En ik kom collageen elixier tegen. Nu, ik ben zot van skincare, van schoonheidsproducten, dus ik klik daarop. Om te zien wat dat eigenlijk was, wat de werking daarvan was. Wat voor resultaten dat gaf. En ik vond dat op zich, mijn eerste indruk was toch dat dat een fantastisch product moest zijn. Dus ik zie ambassadeurs gezocht. En ik zo in mijn eigen, oké, dat kan misschien wel iets worden. Aangezien dat ik op zelfstandige basis iets wou doen, ik had mijn eigen investering niet. Ik zei, oké, ik ga daar nu toch wel een keer contact mee opnemen. Dus ik kreeg een berichtje van, hey, heb je tijd? Kijk deze link. Laat weten wat je ervan vindt. Ik klik daarop, ik ben dat te bekijken. Ik bekijk dat 1, 2, 3 keer. Want ik was daar in het begin heel sceptisch over. Ik was iets van, oké, wat gaat dat nu weer zijn? Maar uiteindelijk vrijwel direct overtuigd geraakt door mijn coach Dominique. Verder contact opgenomen eigenlijk met hem. En nu sta ik zo hard te popelen om verder te gaan met dat avontuur. Ik hoop dat mij dat... Allee, ik ben er eigenlijk vrij zeker van dat mij dat meer vrijheid gaat bieden. Omdat ik dat gewoon van thuis uit kan doen. Ik kan er dus gewoon extra mee verdienen. Dus ik ben er eigenlijk Dominique en Sophie ook wel heel dankbaar voor. Dat ze mij eigenlijk die kans bieden. Dat ik dat zelf kan doen. Dat ik eigenlijk op zelfstandige basis, zonder dat ik daar eigenlijk veel investering voor moet doen, om toch iets te bereiken in mijn leven. Om toch meer tijd voor mezelf te kunnen vrijmaken. En toch iets te kunnen doen wat ik eigenlijk graag doe. Want ik ben sociaal aangelegd. Ik ben vroeger ook altijd verkoopster geweest. Dus ik dacht van, oké, dit is het. Dit is mijn kans, deze mag ik zeker niet laten liggen. Dus ik ben hier zelf nog niet zo lang mee begonnen. Maar ik heb er nu al zoveel moed op. Ik ben zo benieuwd wat er nog allemaal op mijn pad komt. En ik hoop dat ik jullie kan overtuigen dat dit eigenlijk echt een unieke kans is. Ik had zelf niet de middelen om te investeren in een webshop. Nu Isagenics geeft mij gewoon de kans om toch iets uit te breiden. Dus mensen, neem uw kans, spring ermee in. En ik beloof u, je gaat daar geen spijt van krijgen.